heel tegenwoordig Kelly maken. Dus van die hele crisis niks meer doen. Nee, nee. Maar nou, de samenwerking met die Mary-eigenaar, nou, dat ging nog hoe lang. Ja. Dus dan maar het al kwalen hebben. Ja. De kwasten maken en maar dan gebeuren. Ja. Nou ja, het zou eens komen. Ja. En die worden wij druk dan? Dan zit het er tegen de microfoon. Oh ja. Ja. Ah, En we trekken de keuring hier. Ja, we gaan hier. Wat ben je doen? Dit is? Nee, locatiekeuring. Ja. Zijn er kaartjes? 1 juli. 1 juli. Ja, nu in juli. Ja. Op die juli krijg ik. Ja, dan ben ik er. Dus wel dagelijks maar iets wacht. Maar ik ben al in de regering. Ja, één keer kan ik maken. Ja. Dan zit ik al in mijn dom te zitten, maar hij wil het niet. Waar is die stad? Ja, precies. Eerst wel even ten hier te zitten. Ja, ik heb een hiesgevallen in Nederland. Oh, Ja, weinig goed net. ah, nou. Blij maar? Ja hoor. Ja. En die moet ik nog een keuring laten? Nee, Of ik die ben doe je net nooit? naar de val met de keuring. Ik heb vorige keer toen wel bij die 12 keuring beschouwing. Dat is voor mij nog niet zo. Dat proberen. Dat is net gepakt worden, dat moet je zelf toch? Ja. Als je van 12 keuring dat is goed. Ja, hè? Dus, spannend. Wat voor jullie gaan. En die krijgen hier nog wat uitgegaan. Wat met dat wedden? Wat is dat voor jullie? Ja, precies. Met kenniswerken? Ja. Ja. Dan moet je naar Pasen.
Ja, een hele goede middag en van harte welkom hier bij de familie Bosma op de locatiekeuring. Ik ben hier vandaag met mijn collega's Frans Smits en Popke van der Meulen. Mijn naam is Manuel Gasseling. Ja, en vanuit onze zijde wensen wij alle deelnemers veel succes vandaag en ook de mensen thuis natuurlijk veel kijkplezier. We zijn inmiddels begonnen met rubriek 5, 4 jaar en oudere veulenboekmerries voor opname. We hebben in de baan nummer 2. Dat is een merrie die lang gelijnd is. En iets sprekender in het hoofd zou kunnen zijn. Al een lange verticale hals heeft. Voldoende sterk in de bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend kunnen zijn. De stap is voldoende ruim. Zou wat meer kracht kunnen hebben. Heeft er wel voldoende tact in. In draf zien we graag wat meer ruimte in het voorbeen. Daarbij kan ze het achterbeen wat verder onder de massa zetten. Wel voldoende zweefmoment. Qua beenwerk zouden we graag wat meer kwaliteit willen zien. Het achterbeen is wat gehoekt. Wel royale hoeven, maar vrij week gekoord voor. In totaliteit wordt deze merrie vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie.
meestal wel zo. Zeg je? Je ziet er meestal Nee, zo. je ziet niks. Dat is het. Waar ik mijn zonnebril over. Even lang. Huh? Ja. Staat bij de baan. Hier is een functie, hè? Oh. Maar je moet een lauwe geweest. Hoe weet dat dan? Eén merrie werd gelopen gestart. En dat is 3 jaar, we waren 2, dus daar werden we 2 training. Ja. 4 jaar stand, die eerste ster. We hadden een ruim die ster werd. En nog een almost tegen de oren geweest. En die was de dikste die 3 werd niet. Goeie dag. Ja, ik zeg wel 2 veulens met een tweede training. Goed, een Hilbrand en een Duke. Oh ja. De Hilbrand was wel een leuk voor iets. Ja. Ja, die stemmen was een Marcus Jesse uit de vakkenwijnlijntje van Goedemorgen. Ja. En die heel mooi op plaats. Ja. Die vangen ruim, vangen tegen weet ik niet meer wat was. Die is gewoon netjes, gewoon Ja. een beetje gepakt. Ja. Ja. Ja, één leuke merrie die barat is en Ja. sowieso wat kan, alleen een beetje klierderig was. Oh ja. Die maakte zich ook echt zo. Dus dat heb ik heel goed gedaan. Ik denk wel dat die zijn. Hey. Ja. Die ik nou even niet zien. Netzwerk is van. Maar qua rassen had hij de punten ook zo. Ja. Nou, succes. Hey.
Dan gaan we verder met paard nummer 3. Het is een langgeleide merrie die een jeugdige opdruk heeft, ook hoogbenig is. Het hoofdje zou wat sprekender kunnen, de hals is verticaal, voldoende lengte. De rug is correct, de lendenaansluiting zouden we graag wat sterker willen zien. Ook het kruis is wat hellend, zou wat meer lengte kunnen hebben. Het beenwerk heeft wel goede kwaliteit, wel een fractie hol in het voorbeen, wat week gekoord. De stap is kort en dan heeft hij toch wel wat moeite om de juiste tak te vinden. In draf, ja, dan zien we ook graag wat meer ruimte in het voorbeen. Dan mist daar wat de kracht. We zien graag het achterbeen wat verder onder de massa geplaatst worden. Ook deze merrie wordt opgenomen in het stamboek vandaag zonder premie. Ja. Ik ben in, waar waren we in Bennekom gebrand van onderweg. Dat is wel zo. Ja, dat staat er ook aan de zijkant van de baan tussen de rubrieken door. Dus voelde je het wel. Maar toen had ik ook niet ingesmeerd, dat heb ik nu wel in. Ik denk, oh, de eerste keer een kleurtje even weer op. Het is regen, het is niet fel zo. Ja, en als je dan ook zand wordt, dan is het ook echt zo. Ja, steekt daar. Ja. We zijn er ooit, ik denk 10 jaar geleden in Ermelo, dat ik voor het eerst
met zo'n zandbaan in aanmerking van gelijk vanaf dat moment heb ik de zonnebril mee. Altijd de zonnebril mee. Maar nu zie je bijna overal alleen maar zandbaan. Ja. Is dat niet helemaal niet goed? Ja, maar je mag het voorbereiden. Ja, maar dat maakt ook met. Nog zaden weer. Ja, en dat ook? Ja, maar het is heel veel voordeel. Ja? Als je altijd niet kwijt maakt. Ja, dat zou wel. Ja. Vooral een vriend van bij mij loopt naast je, die zit in die rijbaan en die loopt wat in de vlak. Ja. Ja, die filmpjes moet je bij je naast houden. Ja. Dus je altijd in die kwijt maakt. Een rondje glad moet doen, maar je pen alweer kwijt. Ja. Ja, ga jij dat doen? Ja. Lopen we elkaar niet in de weg. Nee. That's right. Yeah. Ja, dan gaan we verder met het resultaat van merrie nummer 4. Dat is een merrie die voldoende in verhouding staat, die we graag wat opwaartse gebouwd zouden willen zien. Nog voldoende sprekend is in het hoofd. Hoofd-halsverbinding is wat zwaar. De hals heeft veel lengte, zou wat verticaler gesteld kunnen zijn. De rug is voldoende sterk, de lendenen zijn vrij gedreven. Het kruis voldoende lengte, alleen een fractie hellend. Het beenwerk qua kwaliteit is voldoende. We zouden graag het voorbeen wat minder week gekoord willen zien. Ook wat correcter gesteld willen zien. In de stap zien we graag wat meer ruimte. Er zou ook wat meer kracht in de stap kunnen tonen. In draf daar zien we een wat hoger ritme. Zou ze wat meer zweefmoment kunnen maken. Je toont daarin wel voldoende ruimte. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek zonder premie. And then the results of category number 5. Number 1 was absent. Number 2 was taken into the stud book without a premium. And number 3 also stud book without a premium.
and number 4 also in the stud book without a premium. Ik ben terug. Goed, zo beetje.
is er wel nog meer? Nee. Dat scheelt me. Dat scheelt ook Ja. niet. Ik ga maar door. Nee, hè. Ik mag het ik wel maar dwaan. Ik vind mij. Hoe heet het zo, meisje? Hoe heet het zo? Het is toch wel mooi weer even. Ja, ik wil wel eens hier man. Ik denk dit is trouwens echt niet naast. Ja, nee, we hebben het gek over gehad. Komt u maar. Hoe kan we geen woord aankaarten? Ja, het gaat verbaasd. Ik ben soms beroerd dat sommigen het aan het draaien. Dat is niet. Hier voorlopig van 2 merries en 1 riem. Nou, dat is het net. Dat kwam maar 2 trainen dus dan net. Oh. Nou, nee, hier 4 aanmelders. Van de 18. Ja, dan doen we dat zo door. De eerste die er mee in, zijn 2 aanmelders. En de laatste die er 2 aanmelders. 3 aanmelders. En nog een riem aanmelders. In 4 riemen. Ja, nou oké. Is dat? Ja, alleen dat aan. Nee, maar voor mij is het wel zo. Nou, staat het niet. Ja, ja. Ik heb er nog wel zo. Tjop. Waarom? Als ik het verder weet. Maak ik een mooie foto's uit voor de CNN? Nee, Maar nee, gewoon niks. Maar ja, wat me hoort. ik denk dat, ja, dan had je nog. Ik heb net zo voor. Hij totaal een contract is voor. Nou, als je uit het eerste oortje dat dit wordt, dan heb ik nog iets open. Maar als je dat in het bord jongen, dan is het zwartje zwart. Nou, dat zie ik het vanmorgen met Adriaan en ik hoor. Als ze dan uiteindelijk op de computer bewerkt, dan valt het. Maar dat wie de Laurens is van, ja? En dan heb ik die coniferen haag bij Laurens, die vind ik dan ook mooi, maar ik ken nou dat al en ik mooi vast. Ik ben helemaal niet hoekjes volgens mij. Dat al weer eerder, hè? Dus ik ken hem vast, hè? Ja, dan gaan we verder met het resultaat van nummer 5. Dat is een merrie die wel goed in verhouding staat. Het voldoende sprekend hoofd, wat zwaar in de hoofd-halsverbinding. De hals is voldoende verticaal, zou wat meer lengte kunnen hebben. Een correcte bovenlijn, kruis is een fractie hellend. Een goede kwaliteit in het beenwerk, ook verder correct gesteld. De stap is actief, voldoende krachtig en ook voldoende ruim. In draf, ja, daar zien we een wat hoger ritme. Daar zou ze wat meer in balans moeten gaan lopen. Waarbij ze het achterbeen wat verder onder de massa kan plaatsen. Vandaag opgenomen in het stamboek zonder premie. Voor een hoger resultaat dan zou ze in draf wat meer moeten overtuigen. Hey, oh.
Ik ook niet hoor. Ik was dol ook in rood. Ik was dol ook in rood. Je moet vandaag 4 rijden. Tegelijk als iedereen. Ja, maar dat komt wel mooi. Oh, dat gaan we weer. Ja. Volgens mij zoeken we met die basis. In de? Objectiever beoordeeld. Met springen dan bedoel ik. Goed zo. Hey, ho, ho. Ontspan die. Laatste. Goed zo. Goed terug. Ho. Jammer dit weer. Oh. Dan gaan we verder met de uitslag van nummer 6.
Dus een hoogbenig, langgelijnde merrie die een sprekend hoofd heeft. Verticale hals met voldoende lengte. Een correcte bovenlijn. Het kruis zal een fractie minder hellend kunnen, maar wel voldoende lengte daarin. Een goede kwaliteit in het beenwerk. Achterbeen is een fractie gehoekt. Wat royale hoeven. De draf voldoende ruim. Goede buiging in het achterbeen. Loopt daarin ook voldoende in balans. En de stap zou dat ruimer kunnen, maar mist vandaag dermate de tact. Deze merrie blijft vandaag een veulenboek.
een dikke kaap en een binnen. Nou, maar een keer. Ja, dan gaan we verder met de uitslag van nummer 8. Het is een merrie die voldoende lang gelijnd is, wel een voldoende romprichting heeft. Sprekend is in het hoofd, wel een voldoende lengte heeft in de hals. Zou iets verticaler kunnen, ietsjes een onderhals. Al een correcte bovenlijn. Het kruis voldoende lengte, wel fractie hellend. Het beenwerk zou wat meer kwaliteit kunnen uitstralen. Wel royale hoeven, verder het achterbeen is correct gesteld. In de draf zien we voldoende ruimte, maar zou het krachtiger kunnen. We missen we wat het schakelend vermogen. Zou wat meer over de rug kunnen lopen ook. In de stap, ook daar zouden we graag wat meer kracht willen zien, iets meer ruimte. Maar met name heeft ze wel wat moeite in het vinden van de juiste tact vandaag. Is Merrie wat opgenomen in het stamboek zonder premie.
Dan zijn we aangekomen aan het resultaat van rubriek 6. 3-jarige veulenboekmerries voor stamboekopname, eventueel sterverklaring. Te beginnen met nummer 9. Nummer 9 is een voldoende langgelijnd paard die veel fronten heeft, positieve romprichting. Het hoofd zou een fractie eerder kunnen. De hals is lang en verticaal, de bovenlijn is correct. Het kruis voldoende lengte, wel fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, royale hoeven, correct gesteld. Achterbeen zou wel een fractie minder sabelbenig kunnen zijn. De stap is voldoende ruim. In ontspanning laat ze voldoende tak zien. Zal wel wat meer buiging in het spronggewricht kunnen tonen. In draf zien we voldoende ruimte. Er zou daarin wat meer gedragenheid kunnen hebben. Iets in hoog ritme draaft ze. Wordt vandaag opgenomen in het stamboek met een 3e premie. Dan nummer 10. Ook een voldoende gelijnde merrie die een voldoende romprichting heeft. Het hoofd zal wat sprekender kunnen. Wat zwaar in de hoofd-halsverbinding is. Wel een verticale hals met voldoende lengte. De rug is voldoende sterk. De lendenen zouden wat beter aan kunnen sluiten. Voldoende, horen jullie mij nog? Ja. Voldoende kruislengte met een correcte ligging. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Wel correct qua stand. Achterbeen is een fractie sabelbenig. In stap zouden we graag wat meer ruimte in het voorbeen zien. Wel voldoende takmatig en krachtig. In draf zouden we ook graag wat meer ruimte in het voorbeen zien. En de achterbeen wat verder en krachtiger onder de massa zetten. Wel een voldoende ritme daarin. Deze merrie wordt vandaag ook opgenomen in het stamboek met een 3e premie. En dan op kop in deze rubriek nummer 7. Een merrie die voldoende in verhouding staat. Hij zal voor het mooie iets opwaartser gebouwd kunnen zijn. Iets eerder in het hoofd. Al wel een verticale hals heeft. Al een correcte bovenlijn. Kruis is de fractie hellend. Wel voldoende lengte. Heeft een goede kwaliteit. Hard en droog beenwerk. Met royale hoeven. Een correct gesteld achterbeen. In stap. Die is krachtig. Dus voldoende takmatig. Zou het voorbeen daarin iets verder weg kunnen zetten. In draf laat ze veel zweefmoment zien, is krachtig, kan daarin ook heel makkelijk schakelen met veel souplesse. En met name dankzij goede beenwerk en goede draf is vandaag ster met een 2e premie. Then we have the results of category number 6, the 3-year volboek mares for including in studbook and eventually star declaration. To start with number 5, the results are studbook without a premium. Number 6, this mare stays volboek today. Number 7 is declared star with a 2nd premium. Number 8 taken into the studbook without a premium. Number 9, studbook with a 3rd premium, and number 10 also studbook with a 3rd premium.
Dan zijn we aangekomen bij rubriek 7, de 4 jaar en oudere stamboekmerries voor eventueel sterfverklaring. Te beginnen met nummer 11. Dat is een grootramige merrie die een positieve romprichting heeft. Er wordt sprekende kunnen in het hoofd. De hals is verticaal, voldoende lang. Een correcte bovenlijn. Het kruis zou wat minder hellend kunnen, wel voldoende lengte daarin. Voldoende kwaliteit in het beenwerk. Het achterbeen is correct gesteld. Voorbeenstand zou het correcte kunnen zijn. De stap zouden we graag wat meer ruimte willen zien, wat meer buiging in het achterbeen. En daarbij zou ook duidelijk wat meer tact mogen tonen. In de draf zien we voldoende ruimte, goede buiging van het achterbeen. En daarin toont ze wel gedragenheid en souplesse. Vandaag, met name vanwege de tact in stap, geen premie.
nummer 7. Via een oude stamboekmerries, voor eventuele sterverklaring. Voor ons staat nummer 13. Dat is een langgelijnde merrie die wat opgaats gebouwd zou mogen zijn. Voldoende sprekend is in het hoofd. Wat zwaar is in de hoofd-halsverbinding. Al een correcte halsrichting heeft, die voldoende lengte heeft. Bovenlijn is voldoende sterk. Het kruis is lang, maar wel wat hellend. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook de stand van het achterbeen is verder correct. De stap, daar hebben we haar even wat door laten stappen. In de goede momenten laat ze voldoende kracht en tak zien. Ze mag daarbij wel het voorbeen wat verder wegzetten. In draf, ja, daar missen het schakelend vermogen wat. Dan zouden we graag wat meer dragend vermogen ook willen zien. Heeft ze wat hoger ritme. Maar gezien het goede exterieur en ook het correcte beenwerk vandaag een derde premie. En dan nummer 14. Dat is ook een voldoende grootramige merrie die wat opwaarts gebouwd zou kunnen zijn. Voldoende sprekend in het hoofd. Ook iets zwaarder in de hoofd-halsverbinding is. Voldoende halslengte die ook verticaal gesteld is. Wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis is wat hellend met voldoende lengte. Beenwerk heeft voldoende kwaliteit. Ook een correct gesteld achterbeen. In stap zien we een voldoende tact, voldoende ruimte en ook krachtig. Het achterbeen sluit goed aan. Maar in de draf daar zouden we juist net wat meer gedragenheid willen zien. Het is wel voldoende ruim, maar daar missen we wat de losgelatenheid en de souplesse in de draf. Vandaag ook een derde premie. Then the results of category is number 7. There's a 4-year-old startbook mares for eventually declaration of star. Number 11 has no premium today. Number 12 was absent. Number 13 has received a third premium today. And number 14 also a third premium today.
beetje links en rechts om en omzet. Goed zo, Wim. Braaf. Super staan. Dan gaan we verder met rubriek 17. Het zijn hengsten die voor eventuele sterfverklaring komen. Voor ons hebben we staan nummer 15. Dat is een hengst die lang gelijnd is. Met een goede belijning. Voldoende sprekend in het hoofd. Een lange verticale hals heeft. Een correcte bovenlijn. De lendenen zo wat sterker aan kunnen sluiten. Het kruis voldoende lengte en ook qua ligging wel correct. Voldoende hardheid in het beenwerk. Het achterbeen is correct gesteld. Het voorbeen is die wat week gecoat. De stap, daar maakt hij voldoende ruimte. Is ook voldoende krachtig. In draf, daar maakt hij wel houding. Heeft hij ook wel voldoende ruimte in het voorbeen. Maar dan zou het achterbeen sneller en ook krachtiger en resoluter onder de massa gezet moeten worden. Vandaag geen ster. Dan zou hij meer moeten overtuigen in beweging.
Dan gaan we verder met de uitslag van nummer 16. Dus een hengst die grootramig is, dan een horizontale romprichting heeft. Wat sprekender kunnen zijn in zijn hoofd. Alle voldoende lengte in de hals, ook voldoende verticaal is. Wel een correcte bovenlijn heeft. Het kruis heeft lengte, wel een fractie hellend. Het beenwerk heeft voldoende kwaliteit, royale hoeven, verder wel correct gesteld. Achterbeen een fractie sabelbenig. In stap, ja, dan zal hij wat meer ruimte kunnen maken. Dan mist hij ook wat buiging in het achterbeen, wel voldoende takmatig daarin. In draf, dan zouden we graag wat meer kracht en gedragenheid zien vandaag. Deze hengst wordt vandaag geen ster.
Dan gaan we verder met nummer 17. Dat is een hengst die lang gelijnd is en hoogbenig is. In zijn hoofd van fractie edel kan, maar al een verticale hals heeft die voldoende lengte heeft. De bovenlijn zouden we graag een tikkeltje sterker willen zien. Wel voldoende kruislengte heeft, wel correct gelegen. Heeft een goede kwaliteit in het beenwerk. Ook veel voorbeenlengte. Het achterbeen is een fractie sabelbenig. De stap, op momenten dat hij zich ontspant, is voldoende krachtig. Zou dat wel iets ruimer kunnen zijn. Bij een draf zien we een voldoende krachtige draf waarbij het achterbeen voldoende onder de massa geplaatst wordt. Hij heeft daardoor ook voldoende zweefmoment. Deze hengst verklaren we vandaag ster.
Ja, dan nu de uitslag van nummer 18. Dat is een hengst die goed in zijn verhoudingen staat. Met een goede sierlijke beleiding heeft. Met een voldoende sprekend hoofd. Verticale hals, die ook lengte heeft. De bovenlijn en met name ook de lendenaansluiting is wat strak. Het kruis die heeft voldoende lengte, is wel een fractie hellend. Het beenwerk zou ik graag wat meer kwaliteit in willen zien. Met name de voorbeenstand zal wat correcter kunnen zijn. De stap, daar zien we graag dat de hengst het voorbeen wat verder weg kan zetten. En met name wat meer losgelatenheid in die bovenlijn kan hebben. In draf, dan zien we dat ook een beetje terug. Dan zien we graag wat meer lossigheid in die bovenlijn. Maar stap of draafde wel met voldoende ruimte. En had ook wel kracht in het achterbeen. Maar gezien het lichaamsgebruik vandaag, geen ster. En daar zijn we mee aan het eind gekomen van deze locatiekeuring vandaag. Dat was goed georganiseerd. Bedankt ook aan de voorbrengers. Het heeft allemaal goed gelopen en wel thuis. And then the results of the last category. This is category number 17. These are stallions for eventually declare star. The results are number 15, no star today. Number 16, not star today. Number 17 is declared star. And number 18 is not star today.